Nou, dit is Teddy. Teddy is 9 jaar oud. En hoe lang vraag je nou al, mama, mag ik je opmaken? Sinds zaterdag. Dat is helemaal sinds zaterdag. Je vraagt het al veel langer, maar dan zegt hij altijd nee. Maar nu zeg ik ja. Dus, Teddy gaat mij opmaken vandaag. Ik begin hiermee. Waar ga je het gooien? Over mama's huis. Maar net zei je, ik ga het over je rimpels doen. Oké, nou, smeer maar op. Nee, niet ook van deze rimpel. Dus... Je hebt net zo mooi als op YouTube, hè? Voor jou een huis van jongen te lijken. Oh, jongen te lijken? Maar als ik nou gewoon een oud wijf wil zijn, wat dan? Mag ook. Oh, dus dan ga je gewoon een oud wijf voor me maken. Een jong wijf kan een mantel. Een oud jong wijf. Nou, bring it on, schatje. Ik ben echt super slecht met make-up. Dat zeg je nu. Nu zit ik al in je stoel. Ben ik al helemaal klaar om jong en mooi gemaakt te worden. En dan krijg ik dit te horen. Wat ga je nu doen dan? Blush. Nou, spannend. Deze man. Deze man. Oké. Okay. Heel subtiel. Ja, dit is heel subtiel. Oké, nou de difference comes. Ja, dat dacht ik al, dat de difference was coming. Zien jullie blush? Misschien moet een beetje knijpen in haar wangen. Nou, doe maar. Niet te hard. Oké. Zo, dit is beter. Ja, mooi. Ja, leuk. De max is mooi. Nou, ik zie hier toch al wat gebeuren. Kijk over. Dus je was niet tevreden over de eyeliner. Die ga je denk ik overslaan. Moet ik mogen? Ik doe mijn ogen even dicht. Vind je het goed? Nou, die laten we wel zo. Mag ik je een klein tipje geven? Kijk, als je het zo gaat doen, geef ik ook mijn neus weer. Dan kun je het beter even omdraaien. Ja. Nu doe je precies hetzelfde, maar in een spiegelbeeld. Je moet hem altijd denken. Oh, gaat hartstikke goed, schat. Je doet het super. Ik zou je heel eerlijk zeggen, ik denk dat ik het nog wel beter doe, schat. De laatste finishing touch. Ik mag dit niet zeggen, maar misschien niet van mijn mama. Maar comment wat je ervan vindt. Alleen mooi zeggen, hè? Of ik kom naar je huis. Kind van moeder. Dit was de make-up tutorial van Teddy. Teddy heeft een mooie oogschaduw aangebracht. Teddy heeft een hele mooie blush aangebracht. Een foundation aangebracht. Lippenstiftje en hoe noemen we deze look? De tiener look.